Terug op mooie waar binnen ze dit hier jaren aan zo's en dus binnen de bestrijders nou ook al in actie. De roepen gaan in procesje door de beem en bouwen er nesten in. Dat liep het onschuldig, maar de heren van de roep jouwen een soort oorlijst. Nou, die veroorzaakt brandwonden, infecties aan de luchtwegen, heel veel bulten. Ja. Het is gewoon vervelend. Het is vervelend. Het is heel vervelend voor de mensen en voor de dieren. En het is een landbouwgebied, heel veel huisdieren en landbouw, dus die hebben er ook last van. Daarom willen de nesten niet verskate gemeenten oprijden. Zij ik hier in Skasteland, dat zo'n 30 nesten zitten. En ook al is dat volle meer als verliezen hier, het is nog niet in vergelijk met het zuiden van het land. Daar worden ook al net meer alle beesten voortellen. Nou, zij gaan gewoon straks de locaties bekijken. Waar zorgt het voor overlast en waar niet? Bijvoorbeeld in de steden ruimen we het op, maar in het buitengebied, dat heeft niet zo'n hoge prioriteit. Dat laten we gewoon even wat langer zitten of we ruimen dit helemaal niet op. Om de roep net een soort natuurlijke vijanden had, is de verwachting dat er takom hier weer meer oerlijst wezen zal.